eens zien hoe het gaat als ze rollen in. Bedankt, Johan. Wat is dit nou van dik? Nou, ik word thuis ophalen. Dit is mijn laatste werkdag, jongen. Dat kan ik in de fut. Aha. Dus dan je zo met groot transport wil je van huis halen. Nou. Dit is mijn laatste dag. Ik heb 44 jaar gewerkt en ik voel er nog maar een goede regeling uit. Dat, ik ga nog op. Ja, hoe zie je op die jaren weer op? Dat wel een mooie tijd geweest. Ja, dat moet natuurlijk wel wennen, hoor, dat je aan het thuis bent. Maar ja, vreesweek altijd al vrij, dus ik hoef er nog een beetje in. Dat hij al ja, dat binnen ook, kan je wat minder werken. Ja, dan ga je er achter een kalender hingen. Ja, hier heb mij de laatste dagen staat er nog op. Je hebt die week 48. Nou, en dit weer de laatste dag. Dat elke dag, of elke week is niet een week ouder. Hier is zo'n zin in je pensioen. Nou, ja, net dat ik een hekel aan werk heb, maar ik wil even thuis wezen. Nou, dat, ja. Nee, ik had altijd mijn plezier werk. Dat is die ene dag hier wel meer nog, dat de andere dag natuurlijk. Maar nee, ik zou er echt wel uit, ja. Jawel. Nou, zie je al wat zien ze wat. Hoe lang maak je nog? Nou, dat zei ze goed. De eerste 2 uur binnen hoor. Dat, ja, 1 seconde, dat weet ik niet. Dat is niet te moeilijk. Dat kan ik net trekken die. Nou, dit is mijn werkplekje geweest, een paar jaar. Je maakt je weer aan met gezien en warm. Alle machinale houtwerk maakt je weer. Maar dat heb ik nog aan mijn collega overdragen, nou, die me opvolgen. Dus ik kan je mijn gerust hart kan ik ophouden. Je bent de opvolger van Dijk. Ja, klopt. Ja, Goeie leermaster. ja, is een hele goeie. Ja, een leuke man. Jammer dat hij fut gaat. Ja, ja, hij had lang genoeg werk, dus had het ik wel verzinnen. Ik ben een caravan, dat is wat mooi waar is. Dan pakken we aan de caravan en dan gaan we er mooi van genieten. Maar ik stap in het Opeltje wat minder waar is, dan ging ik mooi te toeren. Dat is een Opeltje van de jaren 60, dat is mijn hobby ook wel. Ja, en dan ooit ging ik in het hok met mijn oude brommekast opknappen. Nou, dat. Ja. En ooit met de vrouw de boodschap hier of de fietsen, dat is altijd wel waar. Wat kom je hier van? Ik kom mijn man ophalen. Het is 4 uur. Mijn man is in de fut. Ik haal hem op. Nou, Rinus, ik is in de fut. Ik heb nu zo wat klusjes te doen. Nou, dan ging ik mee. Maak je dit al, Hendrik? Ja. Ik moet nog naar huis. Ja hoor. Nou, dan moet maar mij dan. Goeie. Goeie. Jongens, bedankt. Nou, dan gaan we gewoon in huis aan het bakje. Goeie.